Hey, welkom bij Ongezouten. Hoe maakt je van speelgoed een mooi nachtlampje? Hey, welkom bij Ongezouten. Ja, hoe maakt je van speelgoed een nachtlampje? We zijn toevallig, of niet toevallig, we gaan nogal redelijk veel naar de action. En mijn vrouw zit hier naast mij. Niet van de action over te benen. Dat is niet van de action, dat is van Kruidvat. Dat is ook niet van het Kruidvat. Oeh. Van Entertoys. Van Entertoys? Ja, we hebben daar uit Eindhoven meegekomen. Dat hé? Ja. Oké. Okay. Maar je kunt dat overal kopen, hè? Nee, dat zijn andere. Dat is speciaal van Entertoys. Ja. Dat is dus van Entertoys. Jongens toch. Dus van Entertoys. En ja, daar zit dus een plusje dingetje in, zeker een plusje berken in dat ei. Onder andere. Ik zal het al laten zien. Maar ja, mijn vrouw had een luminous idee. Luminous? Wat heeft met lichtjes te maken? En ik ben nogal zot van lichtjes. Dus mijn vrouw kwam op het luminous idee van dat ei er een lampje in te steken. Dat is geniaal, hè? Ik ga het al laten zien. Dus, dat is het ei. Dat is mijn putjes. En er zat een plusje berken in en daar zat ook wel een papiertje rond. Met daar de beschrijving op. Wat dat erin zit. En zit er nou een lampje ingestoken dat verandert van kleur. Maar dan kun je het niet echt goed zien, want het is nogal redelijk licht. Maar, ik kan dat afzetten. Ik weet niet of je het nou goed kunt zien. Het is natuurlijk nog redelijk licht. Hè. Maar dat is ideaal als nachtlampje. Dat heb of als decoratie. Lampen. Ergens op een pedestalletje of zo. En ik heb mijn lampjes. Mijn pees dan ik nog zo'n eigen aanschaf. Ik zou er zo twee wel. En ik ga daar. Ik ga weer mijn licht aansteken. Ik ga hier een gatje maken. Hier van onderen. En daar steekt er dan een stripje door van zo'n lichtstripje. Je kent dat wel, hè? Je kunt dat in een action kopen. Zo van die multicolor lichtjes. En hier is mijn kat. Hang dan mijn bal. En niet mijn prijs uit, nee. Dus hier maakt een gatje in eigenlijk. En ik steek dat hier door. En in feite, ja, je steekt dat in. Dat is mijn USB-stekkerken, hè? En steek dat in de prijs en bam, je hebt een ideaal nachtlampje. Want dat is, hey, je kunt dat hier open doen. Ik ga dat een keer open doen. Ja, hallo. Dus ja, dat zijn zo twee helften. En hier daar zit er nou toe, voorlopig zo'n dingetje ingestoken. Dat is een lampje, een multicolor lampje. Ik ben dat de batteries van leeg zijn, want dat is al een hele week aan het branden eigenlijk. Dat is een flessenstopper. En dat is een flessenstopper. Ah ja, je moet dat in de fles steken en de fles kleurt in alle kleuren in feite. Dat is de bedoeling van. Het is geen suppositorium, zwaar. Ja. Ja. Het is geen buttplug, hè? Ja. Het is dus een lichtje, hè? We hebben het geprobeerd, maar de nee, naam is we hebben dat niet smal. Geprobeerd. We hebben dat juist niet geprobeerd. We vonden het te smal, jongen. Ah ja. Ja. Ah nee. En ja, en wel, kijk. Ik ben heel onhandig in deze dingen. En hij doet dat dan weer toe. Van zijn leven nog aan. Ik kan dat van zijn leven niet meer toekrijgen. Mij kende. Dat gaat een filmpje zijn van 10 minuten, jong. Dus. Daarmee dat ik die dingen maak, schat. Ja, wat? Kijk verder. Voilà. Nee. Nee. Nee, kijk niet. Allee. Wat is dat hier? Wat boel is dat hier eigenlijk, fijn? Hoe krijg je dat nou weer toe? Dat speelgoed is, ja. Ja, dat speelgoed. Ik ben er echt handig in, hè. Oh. Dat is gemaakt voor kinderen, hè. Ja. Doe maar! Ik krijg dat niet meer toe. En wel, ja. Dus, dat ga je hierop. Nee. En dat is ideaal. Voilà. Dat is eigenlijk een tip van de dag. Zo kan ik het nemen, hè? Ja.
Nico. Tip van de dag. Je kunt dus een ei, ik weet niet hoeveel dat kost eigenlijk. Dat is van die tussen de 10 en de 25 euro. Dus tussen de 10 en de 25 euro heb je ja, zowel speelgoed als een ideaal nachtlampje of decoratiestuk. Whatever. Maar ja. Voilà, dat was de tip van de dag. Ik heb het wel in die steken. Ja, ik weet niet meer toe. Niet. Oh, dat is toe. Ja. Dus, met poetjes. Poetjes. Ideaal, hè? Ideaal. Ideaal. En dat is schone kleurtjes. Man. Allee, dat was het. Laat mij weten wat je ervan vond. Zet het in de comments. En ik bekijk dat, hè. Sowieso. En het zijn hier ook vraagtekentjes op, hè. Dus als je dat nu bijvoorbeeld in het groen steekt, is dat de Riddler. Ja. Het ei van de Riddler. Ja. Voor iemand die de Riddler niet kent, dat is Batman, hè. Dat is een surprise, hè, jongen. Dat is een surprise, hè. Maar je kunt dat ook, ja. Je kunt een vrije surprise dat je het niet gekregen hebt. Ja. Ja, eigenlijk wel. Dus, je maakt hier een gatje, dat is maar... Allee, dat is zwak plastic in principe. Dus gewoon een keer met je scharen wel voorzichtig zijn. Hè? Met je scharen en ja, voilà, kijk, boom. Het nachtlaag. Ik ga me daar een keer mee bezig gaan en ik ga dan nog een keer een filmpje maken als het gemaakt is. Voor dan een keer te doen. Mijn handiwork. Allee, jij bent ongezouten? Mijn idee. Ja, uw idee. Dus het patent ligt daar, hè. Dat is dan 50 euro. Dat is dan 50 euro in natura. Ja, ja. Hey. Ja. Niet verder uitwijken. Op naar de volgende video. Wat dat gaat zijn, dat weet ik nog niet. Je zult wel zien. Dus, dames en heren. Ik was ongezouten. Dat was mijn vraag. Bye bye. Daar.